Goedemiddag, ik ben Annie de Leijzer, voorzitter van Museum Het Bolwerk in IJsendijken, waar ik voor sta. Vandaag begint ons nieuwe seizoen. We beginnen vanmiddag met een vertelmiddag voor de kinderen. We gaan naar de molen in IJsendijken onder de titel Domme Hans. Ik weet zelf niet wat het verhaal inhoudt, maar we hebben een meesterverteller in ons bestuur, Frans Brouwers, die gaat het verhaal vertellen. Het is de aftrap van ons nieuwe seizoen. Dit jaar bestaat het museum 20 jaar. Omdat wij 20 jaar bestaan dit jaar zijn er wat extra activiteiten georganiseerd. Een pubquiz, een wandeltocht is uitgezet. We gaan een fotowedstrijd houden en in het najaar nog een vertelmiddag. Daarnaast bieden we zoals altijd onze lezingen aan. Binnenkort, volgende week vrijdag al, Rinus Willemsen over het ontstaan van dialecten. Eind maart komen twee historici, Yolanda Rodriguez Perez en Raymond Vagel. Die vertellen over hoe de Spanjaarden en de overige Europese landen aankeken tegen de 80-jarige oorlog in de Republiek. En eind april komt Mark Buijsen, die vertelt over de blijvende invloed van Maurits in IJsendijken. Ik zou zeggen, kijk op de website www.museumhetbolwerk.nl en daar kunt u alles op vinden. Dank u wel. Voor degenen die in IJsendijken wonen kennen, misschien wel trouwens, de lijn is nog een klein stukje. En dan moet je eens even naar dit kijken. Dat is de kerk die daar staat. Maar hier, wat staat er hier? Een windmolen, juist, een windmolen. En wat doen ze in een windmolen? Graan malen, juist. En zo'n 400 jaar geleden, want de schilderij is van zo'n 400 jaar geleden, toen werd er in IJsendijken al graan gemalen in een windmolen. Die windmolen, die is al lang weg. Maar in IJsendijken staat er een andere windmolen. Het verhaal wat ik ga vertellen, dat speelt zich af, begint en het eindigt in een windmolen. En de oma's en de opa gaan ook mee. Zo. Kijk, hier wordt graan gemalen, hè. En waar komt dat graan vandaan? Van het land, hè. Maar voordat dat graan van het land gehaald wordt worden, moet het eerst gezaaid worden. En tegenwoordig, als de boeren graan zaaien, dan pakken ze een tractor, dan zetten ze een machine achter, gooien ze al dat zaaigoed in. Maar vroeger, dan moesten al die boeren over het land heen lopen en dat graan met de hand zaaien. En dit is geen kleed van een reus. Ik kan jullie eens laten zien wat het wel is. Waar is je hand? Zo. Zo. Kijk, en wat deden ze dan, die boeren, om te zaaien? Laat maar eens even kijken. Dan had je heel dat lange kleed. En dan pakte die boer, pak je met die hand even deze punt vast. Zo, pak maar vast. Ja. Dus hier al het zaaigoed in. Zo. Al die graantjes om te zaaien deden ze hierin. En dan kon die boer over het land lopen. En loop maar eens en dat moet je zo doen. Dan is het net alsof je graan zaait. Zo deden ze dat vroeger. Ja, draai op. Moet je deze stok. Pak maar vast. Dus we hadden eerst meel. Toen hadden we meel zonder zemelen. En toen hadden we weer wat eruit gehaald. En dit is griesmeel. En wat we nou over hebben,
is bloem. En je ziet als je goed kijkt dat het steeds wetter wordt. Oh, dat is mega zacht. Ja, dat is mega zacht, hè? Nou, laat me weer even los. Jullie hebben het goed gezien. Nou, jullie zijn nog niet aan het draaien geweest, hè? Ja, stop maar. Kijk, de griesmeel en hier weer die lekkere, zachte bloem. Alleen in een molen gebeurt dat natuurlijk in het groot, hè? Dus grote machines, grote draaien. Voel maar eens. En dan voel je ook het verschil. De oude molen, daar woonde een hele oude molenaar. En die molenaar die had 3 knechten die hem hielpen. Dat waren Kobus, Wannes en Hans. En Hans was nog vrij jong, maar Hans was een beetje, je kent dat misschien wel, kinderen in de klas hebben dat ook wel, een beetje een dromer.